Ja, heerlijk. Ik denk vanaf de warming-up is het al gelijk top. De sfeer is gelijk anders. Het is gewoon heerlijk om met de supporters te spelen. En je voelt ook gewoon dat het heel anders is. Qua energie, qua alles. Jij bent ook wel, denk ik, een speler die het publiek wel nodig heeft, denk ik. Nou ja, nodig. Ik denk dat als je een speler bent die veel dreiging heeft aan de bal en veel acties wil maken, dat het meestal wel lekker is als je publiek achter je hebt. Ja, ik heb het gehoord en dat is mooi. Dus ik zal ze zeker wat teruggeven daarvoor. Wat dacht je toen je dat hoorde? Nou, ik kreeg een smile op mijn face. Het is toch mooi als speler als dat gebeurt. Dus ik dacht, ik wil me wel laten zien voor de supporters. Ben je ook de speler die het publiek moet gaan vermaken komend jaar? Ik denk meestal als je team heel goed draait, vaak de bal, dan komen de individuele kwaliteiten van elke speler naar boven. En, dus ja, dan heb je wel soms wel een speler nodig die ineens een actie maakt die het publiek kan vermaken. Zeggen, want jij kan wel wat extra's, zullen we zeggen. Ja, klopt. Daarvoor ben ik ook gegaan aan de grasken. Gewoon beslissend zijn voor het team. Je zegt, ik wil ze wel teruggeven. Wat ga je ze teruggeven? Doelpunt, een goed spel. En ik hoop een hoop overwinningen.